Welkom bij deze verdiepende sessie. Vandaag nemen we een paar best boeiende notities en interpretaties onder de loep die je ons hebt gestuurd over het begrip geloof. Ja, klopt. En dat doen we specifiek aan de hand van Hebreeën, hoofdstuk 11. Dat is een tekst die duidelijk jouw aandacht heeft getrokken. Zeker. We hebben hier twee verschillende stukken voor ons liggen, zeg maar. Het eerste is een commentaar op Hebreeën 11, vers 2 en 3. Faith, making the unseen visible, heet dat. Oké. En het tweede is een fragment uit een studie, Hebreeën 11, een studie in geloof. En die focust zich, volgens jouw aantekeningen dan, meer op het allereerste vers. En ook op de praktische toepassing. Precies. En onze missie vandaag is eigenlijk om te ontrafelen wat deze specifieke bronnen nou te zeggen hebben over wat geloof nu eigenlijk is. Weet je? Ja. Hoe zien zij die connectie tussen geloof en Gods woord? En, heel centraal staat, hoe leggen ze dat verband tussen de wereld die we zien en een onzichtbare realiteit? We proberen echt de kerngedachten uit beide teksten te halen, puur op basis van wat jij hebt aangeleverd. Oké, laten we die eerste bron dan maar eens beetpakken. Faith, making the unseen visible. Die opent nogal direct met Hebreeën 11, vers 3. Ja. Door het geloof verstaan wij dat de wereld door het woord Gods tot stand gebracht is, zodat het zichtbare niet ontstaan is uit het waarneembare. Poei, dat is meteen een fundamentele uitspraak. Wat wordt hier nu precies gezegd volgens die bron? Nou, die bron legt daar dus volgens jouw notities meteen de basis. Geloof, in die interpretatie, steunt volledig op het woord van God. Dat is echt de allereerste observatie die ze maken. Oké. De schepping zelf wordt aangevoerd als het grote bewijsstuk. De redenering lijkt een beetje, kijk om je heen. Deze tekst zegt dat die wereld is voortgekomen uit Gods woord. Juist. Een cruciaal punt, dat zichtbare is ontstaan uit iets wat we niet kunnen zien, het onwaarneembare. Dus het woord van God is dan zeg maar de brug tussen die twee werelden. En dat verstaan wij, dat fascineert me wel. Is dat puur intellectueel begrijpen of suggereert die bron dat geloof zelf die diepere laag van de realiteit ontsluit, voorbij wat we zomaar kunnen waarnemen? Ja, dat is een goede vraag. De notitie zelf gaat daar misschien niet super expliciet op in, maar de koppeling aan geloof suggereert wel meer dan alleen rationeel begrip. Het lijkt erop dat de bron stelt dat het juist door het geloof is dat dit inzicht, dat de wereld door Gods woord geschapen is uit het onzichtbare, dat toegankelijk wordt. Het is een soort geloofsperspectief op de oorsprong van alles. Oké. En dan wordt vers 2 erbij gehaald, want door dit geloof is aan de ouden een getuigenis gegeven. Die ouden, dat zijn waarschijnlijk die geloofsfiguren uit het Oude Testament, waar Hebreeën 11 later zo over uitweidt. Ja, precies. Wat doet de bron met dit vers in relatie tot vers 3? Ja, dat is een interessante combinatie die de auteur van die notitie maakt, inderdaad. De bron stelt dat deze ouden niet zomaar figuren uit het verleden zijn. Ze hebben een getuigenis nagelaten. Een soort levend bewijs, zeg maar, van wat geloof is en wat het kan doen. Aha. En de bron legt dan een parallel. Net zoals de hele wereld door Gods woord uit het onzichtbare tevoorschijn kwam, volgens vers 3. Ja. Zo was ook het leven van die ouden, hun getuigenis, volgens vers 2, geworteld in datzelfde woord. Hun geloof, zo suggereert die interpretatie dan, maakte op de een of andere manier ook aspecten van die onzichtbare realiteit zichtbaar. In hun eigen leven, in hun omstandigheden. Dus hun levensverhalen worden dan een soort microcosmos van dat grote scheppingsverhaal. Een demonstratie op kleinere schaal van hetzelfde principe. Woord, geloof en het zichtbaar worden van het onzichtbare. Dat lijkt de lijn van de redenering te zijn in die eerste bron. Ja. Het getuigenis is dan niet alleen een verhaal over hen, maar een demonstratie door hen, voortkomend uit hun actieve geloof dat verbonden was met Gods woord. Oké. Nou, nu wordt het pas echt intrigerend, vind ik. Want die eerste bron bouwt hierop voort. En die komt met een behoorlijk concrete, bijna mechanistische conclusie lijkt het wel. Notities zeggen, er wordt gesteld dat er een onzichtbare wereld is waar dingen, concrete realiteiten blijkbaar bestaan. En die komen dan voort uit Gods woord. En dan komt het, door geloof, en de bron benadrukt, uitgesproken geloof, kun je die dingen manifesteren. Zichtbaar maken in onze waarneembare wereld. Ja.
Dat klinkt bijna als, ja, ik weet niet, toveren met woorden. Haha, nou ja, die vergelijking is misschien wat sterk, maar het kernpunt in die eerste bron, zoals jij het beschrijft, is inderdaad dat geloof een actieve, uitgesproken component heeft. Oké. De auteur legt expliciet die link met Genesis, God sprak, en hup, het licht was er, de aarde kwam tevoorschijn. Ja. Deze interpretatie extrapoleert dat principe eigenlijk. Zoals God sprak en schiep, zo zouden gelovigen door geloof te uiten, te spreken dus, en dan gebaseerd op Gods woord, elementen uit die onzichtbare realiteit naar de zichtbare wereld kunnen halen. De bron vat het samen. Alles wat we zien kwam van het onwaarneembare. Het impliceert een soort voortdurende dynamiek, niet alleen een eenmalige scheppingsdaad. Wow, dat is een behoorlijk actieve rol voor de gelovigen. Niet alleen maar geloven dat God schiep, maar zelf een soortgelijke dynamiek toepassen. Hoe rijmt dit dan met die tweede bron? Dat fragment uit Hebreeën 11, een studie in geloof. Ja, hoe zit dat dan? Die focust, volgens jouw aantekeningen, juist op vers 1, al wordt het niet volledig geciteerd, en die interpreteert geloof als the ability om in het onzichtbare te zien. En de methode daarvoor, meditatie over het woord van God. Precies. Zien versus spreken. Dat voelt echt als een heel andere benadering. Het is zeker een andere nadruk. Laten we die eens naast elkaar leggen, hè? Bron 1 zegt, baseer je op het woord, spreek in geloof en manifesteer het onzichtbare in het zichtbare. Oké. Bron 2 zegt, neem het woord, mediteer erop, train jezelf om het onzichtbare te zien en breng dat dan terug. Het ene focust dus op, vocale uiting, het andere op innerlijke perceptie. Dus de ene is meer extern gericht, de andere meer intern gericht. Maar wat betekent dat zien dan precies in bron 2? Is dat visualiseren? Of een soort mystische ervaring? Of gewoon dieper tekstbegrip? Tja. En wat voor meditatie wordt er bedoeld? Daar lijken de notities niet heel specifiek over te zijn. Nee, precies. Die details ontbreken in het fragment dat we hebben. Meditatie kan natuurlijk van alles betekenen, hè? Van diepe reflectie op de tekst tot misschien inderdaad vormen van visualisatie of contemplatief gebed. Ja. De bron noemt het jezelf trainen, wat wel suggereert dat het een vaardigheid is die je moet ontwikkelen. Dat zien lijkt hier een vorm van innerlijk waarnemen te zijn, een perceptie van die onzichtbare realiteit, die dan weer geworteld is in Gods woord. Maar wacht even, hoewel de methode verschilt, spreken versus zien mediteren, is er dan toch een overeenkomst. Ze lijken allebei te suggereren dat geloof niet passief is, maar juist een actieve betrokkenheid vereist met die onzichtbare wereld via Gods woord. Precies, ja. Dat is een cruciale synthese die we hier kunnen maken, puur kijkend naar jouw bronnen. Wat echt opvalt is dat beide benaderingen, hoewel ze verschillen in methode, dus dat innerlijke zien versus dat uiterlijke spreken, fundamenteel wijzen op een actieve, een participerende rol voor de gelovigen. En dat staat misschien wel haaks op een meer, passieve opvatting van geloof die je soms tegenkomt. Van alleen maar voor waar houden. Ja, inderdaad. Het suggereert dat geloof, volgens deze interpretaties van Hebreeën 11 dan, echt een werkwoord is. Een dynamische kracht die de gelovige verbindt met een onzichtbare realiteit en die potentieel effect heeft in de zichtbare wereld. Beide routes beginnen bij Gods woord en eindigen bij een manifestatie. Laten we nog wat dieper ingaan op die actieve rol. Je noemde het al even, maar bron 1 maakt een heel specifiek onderscheid. Ik citeer gewoon even uit je notities. De wereld is tot stand gekomen door de basiselementen uit te spreken, maar de andere elementen moeten door ons uitgesproken worden. Ja. Dat is fascinerend. Het suggereert een soort taakverdeling. God heeft de fundamenten gelegd door zijn spreken, maar voor verdere manifestaties, voor andere elementen, ligt de bal nu bij de gelovige die in geloof spreekt. Inderdaad, die interpretatie legt een aanzienlijke verantwoordelijkheid, of op zijn minst de mogelijkheid, bij de gelovigen. Het gaat verder dan alleen het erkennen van de schepping. Het suggereert een actieve rol in het voortgaande proces van zichtbaar maken. De bron refereert ook aan die oude, de geloofshelden, voldoende mensen die daar geweest zijn, alsof zij het pad hebben gebaand, zeg maar. Maar nu is het aan ons, de huidige gelovigen volgens deze bron, om dingen die onwaarneembaar zijn, zichtbaar te maken.
Het klinkt bijna als een soort voortdurende, collaboratieve scheppingsactiviteit. God initieert, legt de basis via zijn woord, maar de verdere ontvouwing in de zichtbare wereld hangt mede af van het geloof en specifiek het uitgesproken geloof van mensen. Dat lijkt de implicatie te zijn van de eerste bron, ja, absoluut. En dan komt bron 2 met een mogelijke manier waarop je die onzichtbare realiteit zou kunnen benaderen. Voordat je misschien spreekt of manifesteert. Precies. Door die meditatie, dat je jezelf brengen in de onzichtbare wereld en je ogen trainen om daar te zien. En dan die intrigerende vervolgstap en die dan terugbrengen zoals je het zag hier op aarde. Ja, de terugbrengen, dat roept inderdaad vragen op. Hoe moet je je dat voorstellen? Is dat een soort blauwdruk die je ziet en dan probeert te realiseren? Of is het zien zelf al een soort activatie of zo? Tja. De notitie is daar vaag over, maar het suggereert wel een proces. Eerst perceptie in het onzichtbare, dan actie of manifestatie in het zichtbare. Precies. Het roept een belangrijke vraag op over de aard van de interactie. Wat betekent het om iets te zien in die onzichtbare dimensie, volgens deze interpretatie dan? En wat is het mechanisme van dat terugbrengen? De bron geeft geen uitgewerkte handleiding in dit fragment, hè? Nee. Maar het schetst wel een proces dat begint met innerlijke focus op Gods woord en eindigt met een impact op de aardse realiteit. Dus als we dit allemaal even samennemen, speciaal voor jou als luisteraar die zich in deze teksten verdiept, wat is dan de rode draad hier? Beide interpretaties, afkomstig uit jouw bronnen, lijken Hebreeën 11 te lezen als een oproep tot actief, dynamisch geloof. Ja. Geen leunstoeltheologie, maar echt betrokkenheid. Of de focus nu ligt op het cultiveren van een innerlijk zien van de onzichtbare realiteit door meditatie op het woord, zoals in bron 2, of op het krachtig en intentioneel uitspreken van geloofsovertuigingen, gebaseerd op datzelfde woord, zoals bron 1 zegt. Het einddoel lijkt consistent. Het overbruggen van die kloof tussen het onzichtbare en het zichtbare. Ja, precies. Het gaat om het manifesteren van iets uit die diepere, door God geschapene realiteit, hier en nu. Het is een visie op geloof die de gelovige positioneert als een actieve deelnemer, niet slechts een toeschouwer. Ja, het accent ligt heel sterk op het potentieel dat in geloof besloten ligt, volgens deze lezingen. Geloof is niet alleen een overtuiging over het verleden, de schepping of de toekomst, de hemel, maar een kracht die nu werkzaam kan zijn, die onzichtbare wereld toegankelijk maakt en invloed heeft op de zichtbare. Oké, laten we de belangrijkste punten nog eens helder op een rij zetten. Jouw bronnenmateriaal over Hebreeën 11 presenteert dus 2 interpretaties die, ondanks verschillen in accent, een aantal kernideeën delen. Ten eerste, geloof is onlosmakelijk verbonden met Gods woord. Dat is echt het fundament. Ja, dat is de basis. Ten tweede, er is een onzichtbare realiteit, geworteld in dat woord, die de oorsprong is van de zichtbare wereld. Klopt. Ten derde, en dit is misschien wel het meest opvallende, geloof is een actieve kracht. Het stelt de gelovige in staat om met die onzichtbare wereld te interageren. Bron 1 benadrukt dan het spreken vanuit geloof om dingen te manifesteren. Bron 2 legt de nadruk op het zien in het onzichtbare door meditatie en het vervolgens terugbrengen. Maar beide wijzen dus op een dynamische, bijna co-creatieve rol voor de gelovige in het zichtbaar maken van het onzichtbare. Absoluut. En dat brengt ons bij een laatste gedachte die eigenlijk puur voortvloeit uit de logica van deze 2 interpretaties die je hebt aangeleverd. Als we aannemen wat deze bronnen stellen, dat de zichtbare wereld ontstond uit het onwaarneembare door Gods woord, zoals bron 1 leest in Hebreeën 11 vers 3. Ja. En dat verdere manifestaties in die zichtbare wereld afhankelijk zijn van menselijk geloof dat actief interageert met datzelfde woord, hetzij door zien, bron 2, hetzij door spreken, bron 1. Dan dringt zich een vraag op, vind ik. Oké. Welke potentie, welke mogelijkheden schuilen er dan, volgens deze specifieke visies, precies in die interactie, in die koppeling tussen het individuele, actieve geloof van een mens en dat fundamentele, scheppende woord, waaruit alles volgens deze teksten is voortgekomen? Dat is wellicht een fascinerende vraag om mee te nemen in je verdere studie van deze materie. Iets om over na te denken. Inderdaad. En met die gedachten sluiten we deze analyse van jouw bronnen af.
We hopen dat deze bespreking je geholpen heeft om de kernpunten, de nuances en ja, ook de mogelijke implicaties van deze interpretaties van Hebreeën 11 wat scherper in beeld te krijgen. Bedankt voor het luisteren.